Deze week in Limbourgeois, opening van de beurs TEFAF Fall New York. Hier op Park Avenue in Manhattan zijn we bij de opening van de beurs TEFAF Fall New York. Vorig jaar was dat voor de eerste keer en nu zit er al een beetje ervaring in. Een interessante beurs, kleiner dan TEFAF Maastricht, maar wel in een bijzonder gebied. Want hier rond het Central Park in New York wonen de meeste miljonairs en zelfs miljardairs ter wereld. En daar zitten heel wat kunstcollectioneurs bij. De tweede versie of editie van TEFAF Fall New York en de derde beurs in totaal in New York. Ik heb het idee dat het nu wat relaxter gaat dan de allereerste keer natuurlijk. Dat heb je goed gezien, joh. Ja. Het is niet alleen een idee, het is ook zo. Nee. Kijk, als je iets voor de eerste keer doet, dan moet je aan elkaar wennen. Dan moet je aan het gebouw wennen. Dan moet je weten hoe je met de tijd om moet gaan. Je hebt allerlei partners. En de tweede keer ging het al een stuk beter. En de derde keer is het eigenlijk bijna zoals het gaat in Maastricht. En daar zijn wij gewoon heel erg goed in met TEFAF. Dat is onze forte. Ja, dat is al de derde keer dat jullie de stand hier in New York bouwen. Ja, Maastricht altijd. Ik kan me herinneren, de allereerste keer in New York vorig jaar was het nog een beetje stress. Hè? Ja, het is wel een beetje versoepeler gegaan. De eerste keer was het natuurlijk heel moeilijk, 5 dagen met union werken. Mensen die dus hier die ons eigenlijk alleen maar zagen als vijanden. En nu zijn we voor de derde keer en nu zijn we veel meer één team geworden. En het mooie ervan is dat wij eigenlijk nu hebben gecreëerd met z'n allen, dat schijnbaar hebben we in Amerika een nieuwe standaard neergezet. Dus individueel kunnen ze hele mooie stands bouwen, maar op zo'n grote schaal als dit, dus zo'n uniforme beurzen, eigenlijk nog helemaal niet. Dus dat is wel heel leuk. Dus we hebben iets veranderd. En de basis ligt natuurlijk allemaal in Maastricht. Ja. Want daar zijn we begonnen met dat hele concept van uniforme bouw tot op een hoger niveau neer te zetten. Ja, je moet niet vergeten dat wij natuurlijk gewoon in New York begonnen zijn. Hè? New York is het Nieuw Amsterdam, dus daar zijn we wat gewend met de Nederlanders. Er zijn heel veel beurzen in Amerika. Die beurzen zijn best goed, maar we weten natuurlijk allemaal dat TEFAF gewoon outstanding is. En we hebben inderdaad het level wel omhoog gebracht. Dat is helemaal niet erg, dat wordt ook gewaardeerd. If you can do it in New York, you can do it everywhere. Ja, wie was dat? Sinatra, geloof ik. Ja. En u woont in New York dus, en hebt hier het een en ander meegemaakt, dus u zou dat kunnen onderschrijven. Ik woon sinds 96 hier en ik heb zeker in die eerste jaren, de eerste 15 jaar, heel actief in de kunstwereld en de kunstmarkt gewerkt ook. Ook vaak in Maastricht geweest, niet alleen om TEFAF te bezoeken, maar ook om mee te doen met een galerie die Wildenstein heet. Dat was in 2007 en 2008 of 2006 en 2007. En toen waren we de eerste die naar de burgemeester liepen en vroegen: goh, zouden we dat fantastische stadhuis niet kunnen gebruiken voor een feest? Dat was Gert Leers was dat. Was Gert Leers. En hij zei tegen mij: Nanne, dat heeft nog nooit iemand gevraagd, het lijkt me geweldig. En dat was een evenement in Maastricht waar iedereen nog over praat, ook in New York. En wat dat betreft kan Nederland dus wel een standaard zijn. En je had het net over dat New Yorkers ook verbaasd zijn over de kwaliteit van deze beurs. Maar dat is ook zo. Niet alleen wat we hier tonen. Ik denk dat het feit dat het een compacte beurs is met niet al te grote stands, dat mensen ook uitnodigt om hele belangrijke dingen te brengen. Maar ook omdat het er zo onwaarschijnlijk mooi uitziet. Ik vind het hele concept van TEFAF en het concept van Tom Posma om iets blijvends te creëren. Het moet eruit zien alsof het er altijd zal blijven. En ik heb zelf meegemaakt, als je op de beurs bent en je werkt daar, dan denk je na een paar dagen, dit zal nooit meer weggaan. En op het moment dat in Maastricht na 2 weken de bouwlichten aangaan, denk je, oh my god, dit was één grote illusie. En dat is het mooie van Maastricht.
Ja. van TEFAF. Ja. U bent sinds heel kort de nieuwe voorzitter. En had u dat zelf 10 jaar geleden ook al gedaan? Nee, omdat ik vind dat een voorzitter van een kunstbeurs moet vooral geen kunsthandelaar zijn. Want 10 jaar geleden had ik nooit gedacht dat ik uit de kunsthandel zou gaan. Maar ik ben sinds 2 jaar uit de kunsthandel. En ik vind het een fantastische eer om gevraagd te zijn voor een instelling die me zo dierbaar is als TEFAF. Ja. En zeker ook omdat ik TEFAF natuurlijk zie als iets Nederlands en als iets Maastrichts. Maar ik zie het iets van Nederlandse kwaliteit met zo'n internationale uitstraling dat je er ook internationale mensen bij moet betrekken. Was dat ook een beetje in het steeds internationaler worden van TEFAF, hè? Maastricht, New York, wie weet wat er over een paar jaar nog aankomt. Dus dat je ook breed moet opereren, zoals Art Basel ook doet bijvoorbeeld. Ik denk dat wij als TEFAF niets anders moeten doen dan heel goed te kijken. Nou, we hebben het er voortdurend over wat er competitive landscape doen. Wat doen de veilinghuizen? Nou, daar heb ik ook een tijdje gewerkt en Patrick ook. Wat voor machinerieën hebben die en wat voor mensen kopen kunst. Het is een global market. En om daar een hele mooie capsule die alleen maar Nederlands is van te maken, zou verkeerd zijn. Ik wil helemaal niet zeggen dat het niet in Nederland moet zijn natuurlijk. Maar wel met een heel internationaal beeld moet je het dan in Nederland blijven doen. En je moet uitbreiden, zodat wat we hier doen. Ja. Ik denk dat het heel belangrijk is om te zeggen dat TEFAF was een beurs. TEFAF zal altijd een beurs blijven, maar TEFAF wil ook gewoon een brand worden. En die brand moet staan voor grote expertise, kwaliteit, transparantie. Volgens de regels van compliance in de 21e eeuw. Dat vinden mensen heel erg belangrijk. Vetting heel erg belangrijk. Ik denk dat wij niet meer, wij zullen heel trots zijn op de beurzen die we organiseren, maar we zullen ook allerlei activiteiten gaan ontplooien in de toekomst, waarbij die aspecten die ik net noemde, als brand identity voor TEFAF naar voren zullen komen. En dat het altijd een Nederlandse connotatie zou houden is prima. De DNA blijft Hollands, maar wel heel internationaal. Ik ben ook erg blij met de keuzes voor de nieuwe Board of Trustees en de nieuwe Executive Committee, waar veel internationale mensen nu plaatsvinden, is alleen maar heel gezond voor de strategie en voor de ambitie van TEFAF. So, Mr. Wildenstein, I remember you very well from the TEFAF fair in Maastricht. It was about 10 years ago or something, I think. And your great party at the City Hall in Maastricht also. You are not anymore at TEFAF, but you're walking around here and you still have a big gallery. What do you think about TEFAF New York and the link between TEFAF Maastricht and New York? Well, I think that TEFAF New York is an incredible event because New York is, of course, a center for the art market, and it brings a lot of people together. And it's it's been there for a year now, and I think that the event has now taken off. I think it will complement Maastricht, and I think that the people who come here will realize that they have to go to both events. Okay. So it will be very interesting to see this synergy between New York and Maastricht. Yeah. And in fact, the fair here is much smaller than in Maastricht, but that doesn't make sense. No, I think the area doesn't lend itself to such a big fair as in Maastricht, but I think it's concentrated and the quality is there, and that's what's important in art, is the quality, even opposed to the quantity. And your vice president 10 years ago was Nanne Dekking. Now he is president of TEFAF. How you see that? Now he's the big boss. So I was very honored to coached him. To see it. Yes, I'm very proud of him actually. Very proud of his career, of what he's done, and I was very pleased that he was there when I entered. And he said, "I'm here to greet you." And you think he is in this role the good man at the good place? I think he is, but I think time will tell. I think that he just became chairman, and it will be with time that he'll prove that he is the right person. I think he is.
Ja, vorig jaar was u hier bij de première van de New Yorkse beurs. Dus blijkbaar was het interessant, anders was u nu niet teruggekomen. Ja, vorig jaar was een geweldige opening voor ons. Een prachtige eerste keer om TEFAF te laten zien. Hier in Amerika. En er zijn heel veel mensen op afgekomen. We hebben gelukkig goede zaken gedaan. En ik denk dat de tweede keer dat er nog veel meer mensen op afkomen. Ik vraag me af, de beurs is hier natuurlijk een stuk kleiner. Het gebouw is veel kleiner dan het MEC. De stands zijn ook kleiner. Loont het zich dan toch om? Want je kunt veel minder spullen kwijt eigenlijk. Ja, ik ben daar eigenlijk wel blij om, eerlijk gezegd, dat we iets minder kwijt kunnen. Want dat betekent dat we minder hoeven over te vliegen. Het transport hier natuurlijk is een stukje duurder dan in een vrachtauto meenemen naar het zuiden van Nederland. Ja. Maar het is geweldig om dit hier te kunnen laten zien. En om toch een paar pareltjes te kunnen laten zien hier in New York, hoofdstad van de wereld. Van wat we gewoon ook op TEFAF laten zien.